een serie met al je DJ's die we volgen. Deze jongen komt uit Sneek, hè? Klopt inderdaad, ja. Geboren en getogen trouwens? Nee, dat niet. Ik ben geboren in Soest. Hoe lang woon je al in Sneek dan? Ik denk een jaartje of 10. Nou, 8 jaar terug begon ik eigenlijk mijn interesse vooral in draaien te vinden. Dus ja, toen. Het begon met draaien voor mij. Ja, ja. Kleine clubjes, jeugdzo's, waar begon je? Ik begon in Ludiek. In Sneek is dat. Waar Europe, die is hier ook eerder geweest, ook is begonnen. Een beetje tegelijk eigenlijk. En ja, nu op een gegeven moment overal wel wat. Ja. Ja, gaat de laatste tijd goed. Door het hele land wel. Vanavond bijvoorbeeld hier in Leeuwarden bij Bruut. In Red. Internationaal een paar dingen gaat ook. Ja. Hoe moeilijk is dat om vanuit Sneek het buitenland te bereiken? Ja, dat is vrij lastig toch wel. Want er zijn eigenlijk zoveel die dat momenteel willen. Concurrentie is moordend. Ja, klopt. Ja, ja. Mijn vader in ieder geval, mijn moeder niet. Maar totaal niet. Maar mijn vader die was altijd zanger inderdaad, klopt. Ja. Vertel eens wie je was. Forrest, ook vernoemd van Rock the Boat. Ja, toch wel een beetje meer in de Moombaton urban genre. Een beetje vrouwvriendelijk eigenlijk, zeg maar. Oké. Ja. Maar zie je dan wat in de house sferen of meer wat in de techno? Of voor de mensen die er niet echt heel veel verstand van hebben? Nou, eigenlijk niet echt meer. Daar ben ik wel mee begonnen. Destijds was toen wat meer in. En dat vond ik zelf, was mijn interesse was er ook weer meer naar. Alleen ja, later vond ik dat toch wel leuker. Ja. Vanavond Club Red. Ja. En de rest van het weekend, ben je ook zo'n DJ die 3-4 op een avond moet doen of niet? Soms wel. Ja, hè? Ja, dit weekend valt wel mee. Alleen in Red dus en morgen in Zwetser in Heerenveen. Okay. Dus Dus lekker in de buurt? ja. Ik heb een fietsje heen zeker? Ja, bijna wel. En doe jij tegenwoordig net zoals al die DJ's, je komt met een memory stickje aan? Ja, zeker. Ja. Dat werkt het makkelijkst, hè. Dus, Zo modern als het maar kan, hè? ja, zeker. Hey, releases, want helaas we kunnen hem niet laten horen, maar we hadden een nummer van jou. Is dat een remix of een eigen nummer? Dat is een remix, ja. Van Shaggy Mombi. Dat doe ik wel vaker. Dan kijk ik in de top 40 wat ja, momenteel lekker gaat. En dan maak ik daar een dansbaardere plaat van, zeg maar. Sinds kort heb ik een boekingskantoor. DG Management heet dat. En ja, daardoor loopt het voor mij wat makkelijker. Ik hoef niet zoveel dingen zelf meer te doen, zeg maar. Dus, ja. De grote droom, de echte internationale DJ? Dat is wel de bedoeling. Hoe ziet je zomer eruit? Doe je nog festivals? Ja, ik heb sowieso 1 bevestigd tot nu toe. Dat is Play Festival in Gouw, vlakbij Sneek. En voor de rest, dat komt nog wel, dat loopt nog wel. DJ For Real. Yes. Leuk dat je er was, dankjewel. Dankjewel. If I love you, love me right back. The kind of love we keep you coming back. If I love you, love me right back. Don't ever leave me, girl, don't do me that. So please, hey, don't walk away. Give me another chance to love you the right way. My true feelings pushing out. Woman, you love me, can't do without.